Goedemorgen Maassen. Het is weer lang geleden, maar hier een afleveringen van Op Susio's. Dit keer vanaf Lanzarote. We vertragen met een streelend weer en een kerst van Rian aan vliegende storm Therese tegemoet. Een van de hevigste uit de geschiedenis met 400 mm regen en korte tijd. Als er een prijs zou wezen voor het meeste pach met het meeste slechte weer op vakantie, dan zouden we nog eens die winnen. Want wat allemaal afgelopen jaar al veel nooit weer meegemaakt op onze tripjes. Maar genoeg gekleegd, de meeste mensen zetten dat wel vaker thuis als jongens. Afijn, we wandelen eens een rondje in de ongerapte natuur en zo de wind waai mijn jasje. Kijk, het is niet stien koud, maar die wind die maakt het nog wat koel. Dat ene zonnestreeltje dat we dan zien, dat nemen we graag en eens op en anders kijken we elkaar even aan. Lanzarote staat bekend om zijn vulkanische lava. In 1730 kwamen er heel wat scheuren in de grond en borsten de boel uit zijn voegen. Dat leverde een bijzonder sexy natuur op, zowel aan de kust als in het binnenland. Het is bijzonder om al die lege abbelehotie op elkaar te zien. En her en daar zijn er ook wat grotjes. Achter dan, hé. En volgens mij wordt er ook wel eens gepoept aan al die papiertjes te zien. De natuur is lang niet zo groen en west aan hier. Maar ja, ons weten we hoe dat komt, zal ik maar zeggen. Een rondje over de Mat en Arrecife, de hoofdstad van Thailand. Door de wind waai je uit je handen en mama weer snel dekking zoeken voor de regen. De duiven kregen 5 brood te eten. En er zat nog een witte dwaskop tussen die op zijn 2 vissen zat te wachten. Maar helaas, die stond op een droogje. Dan schuilen we nog even voor de regen en het kerkzie. We bezochten de beroemde cactustuin. Er zat overal cactussen. Nee, alle erecte vallesachtige planten deden me zelf ook nog een vallenstop. Eindelingen, het zonnetje. Even in korte tijd heel je poken verbranden. Want voor je het weet, komt de regen weer. We stoppen nog even om te kijken bij dikke lege lava. Die ligt hier al 300 jaar. Een unieke, bijzondere ervaring om te zien.